ook een belangrijke rol gespeeld in de weekenden samen met Irma. Ik kom denk ik eerst bij jou, dat is logisch eigenlijk in de volgorde van wat er allemaal gebeurd is. Wat heeft je nou geraakt in het maken van deze film? Of niet alleen de film, maar ook het voortraject. Nou, van beroep ben ik schrijver. Ik schrijf romans en stukjes voor de krant. Dus mijn werk speelt zich meestal af in een kamer, achter een computer. Ik hoef nooit met mensen te praten. Ik kan mijn eigen wereld creëren en daar ben ik dan God in. En als je dan op een gegeven moment, om dat over te dragen en ook andere mensen te prikkelen om ook te gaan schrijven, dat is best wel moeilijk. En ik had dus niet verwacht, toen ik eraan begon, had ik niet verwacht dat het resultaat zo overweldigend zou zijn en dat er ook verhalen in zitten die zo beeldend zijn geschreven en dat de jongeren ook, omdat ze zo graag hun verhaal wilden vertellen, dat het ook makkelijk was om hun ook bij te brengen. Als je zegt van nou, ik heb pijn, je kan zeggen ik heb pijn, maar je kan ook op een beeldende manier beschrijven dat je pijn hebt, zodat degene die dat hoort zelf zijn invulling geeft van hoe die voelt, hoe pijn voor hem aanvoelt. Hoef je maar één keer te zeggen en het komt terug en het was gewoon zoals ik hem misschien niet zelf zou kunnen beschrijven. Dus dat vond ik wel bijzonder hoe graag die jongeren ook hun verhaal eigenlijk wilden vertellen. En wat ik ook bijzonder vond is dat aan de ene kant bijzonder, aan de andere kant best wel aangrijpend dat er ook jongeren waren die zeiden dat ze nog nooit met een manspersoon, zo in gesprek zijn geweest, die dus naar hun luistert en dat ze dus de tijd hebben om hun verhaal te vertellen. Dat sommige van de jongeren die hadden dat niet, want in hun naarstomgeving waren er geen mannen die dus echt voor hun er waren. En dat was best wel, bijzonder, maar aan de ene kant denk ik van god, er is toch best wel heel veel te doen. Ja. Dank je. Het is wel mooi wat je zegt ook, hoe belangrijk het is dat jij als man ook voor hen weer een rolmodel bent of een... Ja, en ook dat, wat ik ook bijzonder vind, is dat het project is afgelopen, maar die jongeren die hebben een band met elkaar ontwikkeld, maar de band is er ook met ons. Ik heb er nu 11 kinderen bij en sommigen die hebben ook al een paar keer gebeld. Ja. Dus er is toch een band ontstaan. Je hebt zomaar 11 kinderen bij. Je eigen elftal. En dan word ik gebeld, ik stop het Den Haag, het station van Den Haag, waar moet ik dan zijn? En dan word ik dan gebeld en denk ik, daar heb ik ook geen antwoord op, want ik kom niet uit Den Haag. Ik zeg, nou dan moet je bij Marjan zijn. Maar ja, het zijn ook jouw kinderen geworden, geloof ik. Oké, dankjewel. Zal ik Anousha vragen, hoe hebben jullie de film nou precies gemaakt? We hebben... Nou, we hebben dus Clark, Irma en ik, dus Irma en Clark hadden een idee inderdaad over levensverhalen schrijven en dat iets met je kon doen. En ik had daar ook een idee over, want ik geloof dan ook heel erg dat als je dat dan ook zelf kan vertellen en je ontstijgt de fase van ik heb het meegemaakt, het is zo zwaar voor me, maar je bent daar iets verder omdat het inderdaad een artistieke invulling heeft gekregen, omdat je iets moois hebt opgeschreven en je hebt het al een beetje zeg maar doorleefd omdat je eraan hebt gewerkt met een trainer. Geloof ik dat als je het ook dan zelf performt, dat je dan echt een stap verder komt. Ik geloof gewoon heel erg dat je dan het acteren en het schrijven en het trainingsproces, dat het dan allemaal bij elkaar komt. En dat je dan echt kan zeggen, oké, dit ligt nu achter me. Ik heb dit gedaan. En als je dat ook nog eens zelf kan zien en het aan andere mensen kan laten zien, dat het dan klaar is. En dat je dan sterker en verder door kan gaan. Dat geloof ik gewoon heel erg. Dus ik vond het ontzettend belangrijk zelf als theatermaker dat de kinderen ook zelf hun verhaal, de jongeren zelf hun verhaal ook zouden vertellen of voordragen. Nou, gelukkig zijn we het daarover eens dat belangrijk is. En ja, mijn werk heeft in die zin, naast dat ik de film ook heb geproduceerd samen met Clark, dus dat wij alles hebben georganiseerd en geregeld, van cameraploeg tot de filmregisseur vinden, die een beeldregisseur die alles in beeld brengt, geluidsmensen, make-up en eten. Ben ik als spelregisseur ook met de jongeren aan de slag gegaan. Ik was er ook een beetje bij in de weekenden. En ik vond het ontzettend bijzonder om te zien wat een talent inderdaad. Zoals Irma al zei, de openheid en inderdaad om te gaan werken aan zichzelf. De bron in zichzelf om het te gaan schrijven. En ik zag het ook
in een repetitieruimte 1-op-1, ja, wat er allemaal uitkwam. Dat was echt schitterend. En gemotiveerd, iedereen alles uit hun hoofd. Toen ze het uit hun hoofd moesten kennen, hun eigen verhaal. Het is heel pittig als je het nog nooit hebt gedaan. En dan ook nog eens met Jean-Paul voor de camera het gewoon nog allemaal hebben gedaan. Ja, en we hebben dus besloten ook om de stijl heel simpel te houden. Heel close te houden, dat je echt op de huid van de jongeren kruipt. Omdat je dan ook een beetje, ja, dan voel je het ook hopelijk op je eigen huid. Alsof jij daar ook zo had kunnen staan. Dus dat is, ik weet niet of jij nog iets meer wilt toevoegen aan de visualisering van het project. Je hebt het al aangegeven. We wilden heel dicht Jean-Paul is de regisseur. heel dicht bij de jongeren zelf blijven. Het was echt weinig afleiding. Dus ver weg van normale filmpjes, zoals altijd Urban en Gravity en veel dansjes en veel dingen die in beeld gebeuren. Dus echt abstraheren die verhalen, zodat ze echt de verhalen centraal staan en ook de vertellers. Natuurlijk kan je niet alleen maar één shot in beeld hebben, dus we hebben natuurlijk wel artistiek ingevuld, zodat het toch visueel ook aantrekkelijk is om naar te kijken. En we hopen dat de jongeren de boodschap ook, dat ze niet alleen maar de boodschap meekrijgen, maar dat ze ook naar iets artistieks moois zitten te kijken. En dat ze zichzelf ook mooi kunnen vinden en hun eigen verhaal heel mooi kunnen vinden. En dan iets hebben gemaakt met z'n allen waar ze erg trots op kunnen zijn. En een soort, toch een soort getuigenis van een periode die ze misschien nu hebben afgesloten met die verhalen. We hebben natuurlijk met name het begin heel intensief meegemaakt. Sowieso de voorbereidingsperiode natuurlijk. En uiteindelijk het werven van de jongeren. We hebben hier ook een informatieavond georganiseerd voor ze. Heel goed vertellen, de ouders ook uitgenodigd, wat gaat gebeuren. Want er waren natuurlijk best wel wat jonge kinderen bij. Of jongeren, sorry, geen kinderen. En dat doet toch wat met je. Op een gegeven moment dan geef je ze eigenlijk uit handen. Dan gaan ze met de weekenden mee. En dan, je weet niet, je wordt wel op de hoogte gehouden, maar je weet niet zo goed wat er allemaal gebeurt en zo. En dus het was voor mij ook heel spannend toen ik afgelopen zaterdag echt zag van, oké, dit is het geworden. En dat geeft je toch ook wel zo'n heel trots gevoel, dat je natuurlijk ook de juiste jongeren bij elkaar hebt weten te krijgen. En toch een tijdje uit de hand gegeven. En ja, dat het toch allemaal zo goed eruit is gekomen. Vind ik heel leuk. Dankjewel. Dat kan ik me wel voorstellen, ja. Dat je bij het begin bent en dan een tijdje niet. En dan denk je, wow. Ja. Oké, we zijn bijna bij het eind van de persconferentie. Ik ga nog even iets vertellen wat we met de film gaan doen. En daarna is er nog een korte tijd voor vragen, voordat het festival zo begint. We gaan de film vertonen op 3 festivals. Vanavond en in april in Amsterdam en in Arnhem. Dat zijn festivals voor jongeren. Daarnaast is de film bedoeld voor ROC's en andere onderwijs, dus ook voortgezet onderwijs. Er zit een handleiding bij. Hij staat hier op tafel. Dit is hoe die eruit ziet. Met die handleiding kunnen docenten en begeleiders gewoon aan de slag. We hebben de losse filmpjes van de jongeren op YouTube gezet. En het is de bedoeling dat ze via YouTube ook echt de rond te gaan. Dus dat ze veel gezien worden, dat jongeren ze aan elkaar door gaan sturen. Dat ze gewoon hun eigen leven gaan leiden, in feite. En we zijn ook nog van plan om als vervolg met deze film te kijken van, misschien kunnen we workshops geven dat andere jongeren door deze film geïnspireerd zelf ook weer hun verhalen gaan opschrijven of gaan filmen. Dus dat het eigenlijk een soort sneeuwbaleffect wordt, dat er steeds meer verhalen komen. Want dit zijn 11 fantastisch mooie verhalen, maar er zijn nog veel meer verhalen te vertellen. Er zijn nog veel meer jongeren die ook met een verhaal zitten waarvan ze denken, dat zou ik wel eens willen vertellen. Dus dat willen we heel graag in de toekomst gaan oppakken.